Ons al overburen was een 65 jaar trouwd geweest en beiden als toe bij 90 jaar. Maar de laatste tijd ging slim achteruit met de oogruitje. Het lief en benul luiden haar in steek. Ze was zo mager als dood op gazenbred en kwam al maanden niet meer van beer. Dokter had al zegt dat maar met saus om hout van deur stond. Al beend, nog slim verig en goud bij de tijd, ging storig aanbouwen in huis wat oproemen. Wat voort kwam, mout voort, want kinderen waren er niet meer. Eines zoon was al 58 jaar oud tijd. Broers en zussen waren overleefd en neven en nichten hadden ze niks met vandaan. Dat we van die gevolgen dat spoorzenten naar het kankerfonds gingen en wat overbleef naar het leger des heils. Boven mijn kaast, achter klaaier, van beiden een oorschouwdeus met 2 vergeelde hoogwerkjes en, tot zijn stomme verbozen, een pongel geld van wel 25.000 gulden. Daar was je hou daar niks van. Dat we met deus bij vrouw kwam, vroegen hoe of dat er heer kwam. Och, zei ze, dat we trouwd binnen, het grootmoeke mij verteld wat geheim van het trouwdwezen is. Ik moest nooit gaan rebellie maken en als er aan van kwam, moest ik een leutje kladje hoken om kalm te blijven. O, been schoot vol en controlen moest zuinig in toom houden. Gevoelens van geluk overspelden om. Ach, mijn lieverd, trok mij wij om het haar. Dan bist in al die 65 jaar maar 2 maal kwaad op mij wees, zei je. Maar, al dat geld in. Och, stomme de gruit, dat heb ik verdiend met verkoop van aandeklaatjes.